In 3, 2, 1. Basisschool Het Partoer in Burgum had er een nieuw bijzonder lokaal bij, namelijk een techlab. In het lab kunnen leerlingen alles om techniek te ondervinden. En dat is bijzonder, want het is het eerste lab in de regio. Een techlab is best wel uniek. En zeker op de manier dat wij het hier doen. Er binnen wel plakken, we hebben wel makerspace binnen. Dus dat ze dus wel heel creatief bezig binnen. Maar wij doen dus de volgende stap richting projectie, programmeren. Doen we dus stappen inzetten. Die zit een beetje waar het lab feestelijk openen. En dit was dien troch de jongste en oudste leerling van de school. We gingen de handen op elkaar doen en toen gingen we tegelijk de knop drukken. Heel speciaal. Niet heel veel mensen doen dat. En het is gewoon ook heel leuk. Techniek dienen we eigenlijk nog net zo vol mee. Ik heb bijna wel zeggen, bijna niks. Dus we zijn van dit is wel iets, zowel voor de band, alle band van de school, van groep 1 tot en met 8 om mee bezig te gaan. Maar we willen dus ook wel de stap zetten richting band die wat meer onkennen en band die praktischer instelt binnen. We hebben hier de creatieve hoeken, dus het is sowieso dat we dus je creatief dus zagen, timmeren, et cetera. We gaan met robotica gaan we aan de gang. We gaan met programmeren gaan we aan de slag. En dat ik dus vanuit de Beukers tot en mij de band van groep 8. In Kwatten beginnen de lessen in het nieuwe lokaal. En daar zocht Maarten Jelle naar uit. Ik wil graag piloot worden en daar heb je ook techniek voor nodig. Oh, dus jij zult wel goed gaan opletten straks, denk ik. Ja, heel erg.